Hey, wat leuk dat jullie er zijn. Ik sta echt net een koffietje te maken. Willen jullie anders ook een bakkie? Ik woon hier samen met mijn man. Eigenlijk mijn vriend, maar ik vind het altijd zo suf klinken. Dus ik zeg gewoon mijn man. En ik woon hier al best wel lang, joh. Een jaartje of 10. Ik moest wel verbouwen en dat was echt... Ik zou willen zeggen één groot feest achteraf. Maar toen best wel dat ik dacht, een beetje pittig af en toe. De plek waar ik het liefste me even terugtrek om dat koffietje te drinken, ja, dat is dus hier. Dit is echt mijn domein. Als ik hier zit, kijk, ga ik zo'n beetje naar achter, vergeet ik alles om me heen. Ik weet zelfs niet even waar ik ben. Dat is zo fijn. Ik begin hier echt elke ochtend met mijn koffie en een boek. Geen social media. En koffie zijn eigenlijk de momenten dat ik even een break kan nemen van de dag. Dus die plan ik om mijn koffietjes heen. Stress is in mijn werk mij niet onbekend, maar ja, dan denk ik, er loopt geen bloed uit. Hoe erg kan het zijn? Iedereen blijft leven. Dus ik kan ook wel heel erg goed relativeren. Je zult mij niet snel zien met vlekken in mijn nek. Daar doe ik het nee, doe ik niet aan. Ben ik te oud voor, hou op. Ik zou alles in mijn leven precies hetzelfde gedaan hebben. Had het handiger gekund? Wellicht, maar ik heb nergens spijt van. Toch wel echt even een rondje om de wereld. Ik wil echt meer zien en ervaren en de geuren en de smaken en de kleuren. Heel graag. Als er één eigenschap is waar ik direct afscheid van zou willen nemen, dan is dat toch wel mijn drang om dingen enigszins onder controle te houden. Ik denk dat het leven nog leuker wordt als ik het gewoon op me af laat komen. Werken en privé was vroeger bij mij echt compleet uit balans. Ik was echt altijd aan het werk. Van 6 uur 's ochtends tot 12:30 's nachts. Gewoon rammen, niet piepen, gaan, hup, strikt eromheen, door, door, door. Ja, en eigenlijk wil ik dat dus niet meer in mijn leven. Omdat, kijk nou, ik kan hier zo lekker chillen. En dus wat ik nu doe, is dat ik echt voor mezelf opkom en grenzen zet. Dus een dag is op een gegeven moment echt klaar. Waar die altijd vroeg bij me doorging, is nu gewoon klaar. En in het weekend moet je me echt niet bellen. Ik kan niet wachten tot het moment komt dat ik weer een huis kan verbouwen. Het allerleukste wat er is. Wij blijven ons hele leven in Amsterdam wonen, denk ik. Maar het zou toch wel lekker zijn als we af en toe een huisruil kunnen doen. Ergens lekker op de Veluwe en dat we even een wissel doen. Zou ik heel graag dingen willen kunnen creëren. Ontzettend goed kunnen fotograferen, kunnen schilderen, kunst, stylen. Dat lijkt me heerlijk. Ik heb het vaak wel in mijn brein dat ik denk dat ik dat kan totdat ik de uitwerking zie. Dus not bueno, no. Nou, dat lijkt me koffiedik kijken. Dus wie weet. Als ik zo'n moment heb dat ik denk, wow, ik weet het even niet meer. Ik zie het niet meer. En alles is gewoon stom. En dan zeggen mensen, het komt goed. En dan denk ik, komt wel goed? Nee, jongens, alles is al goed. Dus mijn lijfspreuk is, alles is al goed. Hé, jongens, ik vond het echt heel gezellig dat jullie er waren. Maar ik ben nu wel weer toe aan een me-momentje. Ik moet ook zo weer gaan werken. Dus als ik het niet heel erg vind, blijf ik lekker zitten. Daar is de deur. En tot later.